Hi, ik ben Lot. Welkom in mijn maisonnet. Ik woon hier met Rommel de Hond en mijn twee dochters. Kom binnen. Een maisonnet is een woning in een groter gebouw, zoals bijvoorbeeld een flat, met meerdere verdiepingen. In dit geval is het de woonkamer, open keuken en boven zijn kinderkamers, slaapkamers, badkamer en daarboven weer een flat. Het is gewoon eigenlijk net als een huis, maar dan klein. Het is hier ontzettend leuk, wat heel gezellig is. Je hebt de kroeg hierachter en je hebt een heel leuk cafeetje hiernaast. Er gebeurt genoeg. Voordelen van de maisonnet is dat het overzichtelijk is. Het is goed, compact, klein, het is makkelijk in je eentje schoon te houden. Het heeft, omdat het wat kleiner is, lagere stookkosten en is daarom ook relatief goedkoper. En toch dat je met z'n allen woont in een complex, het voelt toch veilig. Nou, bovenverdieping. Zoals je ziet, gezellig, klein, knus, maar ook precies wat we nodig hebben. Nou, een nadeel zou kunnen zijn dat je hebt beperkte ruimte, het zijn kleine ruimtes, je moet creatief zijn met inrichten. In mijn geval heb ik dat opgelost bij de kinderkamers met hoogslapers. Nog een nadeel zou kunnen zijn dat je, als je niet van gezelligheid en dorpse drukte houdt, dan zou geluidsoverlast een probleem kunnen zijn. In mijn geval is het een kroeg buiten, maar ik heb er geen last van. Maisonetten zitten vaak in een groter gebouw, dus je zou een nadeel kunnen ondervinden van de trappen. In mijn geval moet ik 1 trap omhoog om tot de benedenverdieping te komen. Daarna nog een trap omhoog om hier te komen en dan heb je nog een trap naar de zolder. Het is voor mij nu perfect. Het is gezellig. Ik hou van Reuring, ik hou van de gezelligheid van het dorp. Maar in de toekomst misschien toch iets groter en misschien met een tuin.